Zelf kom ik ook van het platteland. Dorpje op de Veluwe, 3 letters, de middelste is een D. Dus inderdaad Ede. Ede is alleen maar bekend geworden door de kruiswoordpuzzels. En dat is geen wonder, want Ede is een raadsel. Als je door Ede heen loopt, dan heb je alleen maar vragen. Wat is dit? Wat doe ik hier? En hoe kom ik hier zo vlug mogelijk? Toch heb ik er een leuk liedje over geschreven. Ik woonde in Ede, boze droom. Het leven is daar saai en sloom. En tevens woest en tevens leeg, zodat ik een depressie kreeg. En ook eczeem en wat niet al, een maagsteniers weer haar uitval. Het is geen dorp, het is geen stad, maar een groot en gapend gat. Aan de muziek is al te horen waar het is gecomponeerd. De domheid schreeuwt er van de daken, ongeschooldheid is in tel. Ze munten uit in herrie maken per man 10.000 decibel. Een gevoelig oor wordt aangerand daar in Ede, Gelderland. Ik moest omhoog. De mannen zware onderkaken, dom, luidruchtig, grof besnaard. Van de vrouwen moest ik braken met hun elegance van een hobbelpaard. Waar zie de Edenaars genieten van hun dichtbehaarde tieten? Loop lekker, hè? Nou. Elke burger, burgeres heeft er de woordenschat van 6. Hun dialect klinkt als de prut in een verstopte gootsteenput. Hun taalgebruik heeft er de zwier van bevlekt toiletpapier. Als zich een harde knal laat horen, veroorzaakt door een zware bom, dan is aan Ede niks verloren, want ik woon in Bennekom. Ik woonde in Ede, boze droom, het leven is daar saai.